Wie zijn die Berbers die volgens de Antwerpse burgemeester Bart de Wever een gesloten gemeenschap vormen, vatbaar voor radicalisme en altijd klaar om het racisme te gebruiken als excuus voor persoonlijk falen? In een reeks van 5 afleveringen gaan we deze week op zoek naar antwoorden. We gaan op bezoek bij Berbers die ons een inkijk geven in hun persoonlijk leven. En we schetsen met cijfers en feiten een portret van een gemeenschap die deel uitmaakt van de Limburgse samenleving. Vandaag aan het woord Galit Dori, accountant, en Hakim Regip, bakker. Allebei van Rungst bij Hasselt. Ik heb mijn droom waargemaakt. Ik had altijd gedacht van een eigen zaak open te doen. En het is mij gelukt. Daarvoor was ik buschauffeur bij De Lijn. Ik heb loopbaanonderbreking genomen voor deze zaak te runnen. Wij verkopen Belgische producten zoals latjesvlaai en we verkopen ook Marokkaanse producten. Hakim Regip is trots op zijn winkel. Sinds 2 jaar runt hij een bakkerij in het centrum van Rungst bij Hasselt. Zijn klanten zijn net als zijn producten Belgisch-Marokkaans. 3,90 €. Ik ben opgevoed als Marokkaan eigenlijk. En ik ben hier naar school geweest, ik heb hier Belgische vrienden. Ik heb hier eigenlijk meer bereikt dan wat ik in Marokko zou bereiken. Ik ben hier geboren in Hasselt en ik woon nog steeds in Hasselt. Mijn ouders zijn hier in 1962 naar België verhuisd. Ik voel me een echte Hasselaar. Ook in Rungst woont Galit Dori, van Marokkaanse afkomst, meer bepaald Berber. En die groep is veel besproken sinds de uitspraken van burgemeester van Antwerpen Bart de Wever. Die noemde hen een gesloten gemeenschap, zeer vatbaar voor radicalisme. Vroeger werd er gesproken over de Marokkanen en nu gaat men al meer specifiek de Berbers. Wat is het morgen? Misschien gaan ze ons verdelen in stammen. Ik bedoel, een Hasselaar is een Hasselaar, een Limburger is niet gelijk een Antwerpenaar. En dat heb je in Marokko zo, dat heb je overal. Mijn kinderen spelen hier voor de deur samen met de kinderen van de buren. We zijn hier gelukkig, we spreken, we lachen met de buren. U bent hier ook met mij thuis aanwezig. We zijn helemaal geen gesloten gemeenschap. Als je ziet, wij leven hier 50, 60 jaar en dan krijg je dan nog zo'n uitspraak. Ja, dan voelt je nog zo'n beetje eigenlijk dat we ons nog niet echt thuis voelen hier, ik zal het zo zeggen. Ook Galit, die werkt als zelfstandig boekhouder, maakt die bedenking. En dat racisme relatief is, zoals enkele politici zeggen, maakt hem kwaad. Ik heb persoonlijk verschillende dingen meegemaakt. Bij het zoeken naar een woning heb ik dat meegemaakt. Of mijn vrouw bijvoorbeeld, die werd lastiggevallen als ze naar buiten ging door altijd dezelfde persoon. Een man met de fiets, een kale man met de fiets, die dan haar begon uit te schelden. En een vrouw, op een bepaald moment durfde ze niet meer alleen naar buiten te gaan. Ik hoop heel sterk, ik hoop echt dat het beter gaat zijn voor mijn kinderen. Maar of dat effectief ook zo zal zijn, dat weet ik niet. Als je ziet islamofobie, dat is tegenwoordig aan het opkomen. Dat belooft niet veel goeds, maar we hebben hoop en we gaan zeker mee ons steentje bijdragen aan deze maatschappij om er een betere sfeer van te maken.